Fitnessen en sporten, afwisselen mooi praten en rust mooi een oren wie kan voort. Dat docht vertuten. We hebben een aantal jongeren hier uit de Heerenveen in de omgeving die geen dagbesteding hebben, geen werk, geen school. En door middel van sporten proberen wij ze weer een stuk fitter te krijgen om met als doel richting school of werk te gaan. En het is meer dan sport alleen. We gaan op elke donderdagmorgen gaan we eerst ontbijten met de jongeren. We spreken over zaken die essentieel zijn in het leven. We maken daar plannen, we maken daar afspraken. Wat zijn je doelen? En dan op donderdag gaan we fitnessen en op dinsdag hebben we een teamsport. Een jongere kan benaderen worden als hij al een skof geen baan had of omhing op stritten, want dat kind daar oorlijst lieden. Op het Jereveen speelde een probleem met hingjongeren die te partydruk GHB broekten. Gemeente, politie, Sportstad Jereveen en SC Jereveen werken geer met Verslavingszorg Noord-Nederland met deze actieve, preventieve aanpak. Sommige jongeren ken ik uit het centrum van Heerenveen. Of ik heb wel eens een melding gekregen van de leerplichtambtenaar of van de sociale dienst. Van deze jongen zit al 2 jaar thuis, heeft geen uitkering. Wil je eens een keer bij hem langs gaan om te vragen om hem weer in beweging te krijgen. Ik bel dan letterlijk en figuurlijk aan bij de jongen, stel mezelf voor. Introduceer hem hier bij de rest van de jongens en we gaan aan de gang. Van februari al had er 12 jongeren meedien. Haar gedrag is bot verbeteren en 4 van haar zit op squal of haar werk. Dat is toch 33%. De gemeente is daarom wies met het project. Het is echt zichtbaar dat we minder oerlast hebben als het gaat om het punt van GHB. Dat is echt het oude de problemen strutten binnen oude dus wij maken het zichtbaar maken, we hebben het in kaart gebracht. We hebben ons nek uitstutsen daarvoor. Daarvoor krijg ik soms hele negatieve opmerkingen over de plak Heerenveen. Maar wij pakken het heel goed op. We hebben het zichtbaar, we hebben het in kaart, we hebben de meeste in kaart. En we vernemen nou ook, dankzij de gearwerking bij VNN, Verslavingszorg Noord-Nederland, waar wij heel tevreden mee binnen, dat het gewoon resultaat opsmiet. Het project kost het €12.000 en het is voor een jaar. Maar alle belutsenen willen dat het langer trok.